Parijs 2024. Je kent er net omheen in het Pieter van der Hogeband zwemstadion in Eindhoven. Het is net verneerd, want voor de Nederlandse swimploeg begint het traject richting de Olympische Simmerspelen eind dit weekend al. Voor het Olympisch seizoen is dit eigenlijk een beetje een startpunt, want het is het eerste echte kwalificatietoernooi. Ja, dan gaat het echt wel een beetje leven en dan merk je wel dat je toch ook wel een beetje die spanning gaat voelen. Ja, waar verneemt dat dan? Nou ja, gewoon met dit soort dingen. Overal komt Parijs terug en het wordt steeds vaker besproken. En ja, een paar jaar geleden was dat gewoon helemaal niet en het gaat steeds meer leven. Kwalificeer je is het woord van het weekend. Ek van Marit Steenbergen. Ze is pas 23 jaar, maar rint al aardig wat ierkes mij in het Nederlandse zwemmen. Marit is gegroeid, zowel in fysiek uiterlijk, denk ik. Dat is echt een gespierde dame aan het worden. En een zelfverzekerde dame die heel veel positiviteit uitstraalt. Mentaal sterk en heel goed belastbaar met veel inhoud. En dan kan je hele bijzondere dingen doen, hebben we wel gezien de laatste tijd. En of ze dat dien had. In december waard Steenbergen voor het eerst in haar carrière individueel wereldkampioen. Daarvoor hier ze ook al haar eerste Europese titel hellen. Je zoenen ze dat het haar libben verloren had. Maar Er is eigenlijk best wel veel hetzelfde gebleven, behalve natuurlijk wel dit soort dingen, zeg maar, meer media aanvragen. Maar misschien ook een beetje mijn eigen naïviteit dat ik dat niet helemaal door heb. Want er zal ongetwijfeld dus ook meer veranderd zijn dan dat ik echt merk. ook op dit kwalificatietoernooi binnen de Eren op haar jochten. Verjit Femke Heemskerk en Disse Ranomi komen wie Jojo, topzwemsters die het ophouden binnen. Nee, Marit Steenbergen, dat is het naaie gezicht van het vooral zwemmen. Jonge sporters weten haar te vinden om een beetje rustig te worden, om inspiratie uit te putten, om wat zelfverzekerder met dingen om te gaan. En daar is ze wel een boegbeeld voor en die rol pakt ze ook wel. Dus het heeft ook een beetje te maken met wat voor persoonlijkheid heb je, wat straal je uit, ben je een inspiratie voor anderen. En ik denk wel, die elementen is Marit heel erg bewust aan het ontwikkelen nu. Ik vind dat ze een heel mooie vaandeldraagster aan het worden is van het Nederlandse zwemmen, waar heel veel mensen naar opkijken. Ja, ik merk wel dat mensen meer kijken. Gewoon mensen op de tribune en mensen die hier rondlopen. Merk je wel dat gewoon mijn aanzien is wel veranderd. Op 3 afstand hoopt het Steenbergen een Olympisch startbewijs te hellen. Doch stiet ze hier, nevens haar zelfs, net in haar beste vorm. Ik heb niet, zoals wij het noemen, echt getaperd. Wel een beetje gas teruggenomen en wel een beetje uitgerust. Maar niet dat ik hier op mijn best ben. Nee, dat niet. Maar het is natuurlijk wel lekker als je ze op zak hebt. Dus ik zie wel aan dat ze het wel heel graag wil. En ik denk ook dat ze het kan. En dat het zo mooi is als ze het hier gaat halen. With an Olympic qualifying time, 1:56.22, Marit Steenbergen. En dat docht ze op de 200 meter vrije slag. Ze doet meer dan een seconde onder de limiet die het voor de Spelen en zwemt een persoonlijk record. Jorge Eck, haar ouders. Is het nou zo dat je zeker bent van staat op de Olympische Spelen op een individuele afstand? Nee, dat nog niet. De kwalificatie duurt natuurlijk nu nog een jaar en er mogen maar 2 zwemmers starten. Dus ja, er is nog een heel jaar dat er 2 zwemmers onderdoor kunnen. Maar, en nou even eerlijk, Maar de kans is vrij klein dat dat gaat gebeuren. Ja, dus het is niet zeker. Het kan nog van alles veranderen, maar ja, met deze tijd ben ik wel vrij zeker, denk ik. Ja, wel heel vet.